من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Alle lof en dank aan Allah subhanahu wa ta'ala die ons deze heilige maand, zijn maand, heeft geschonken. Het feit dat we getuigen zijn geweest van deze maand is een zegening voor ons allemaal. Allah zegt: فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْهُ. En laat een ieder die getuige is van deze maand, jij deze maand meemaakt, hierin vasten. Allah zegt ook: وَإِن تَصُومُوا خَيْرٌ لَكُمْ. En als jullie vasten, zal dat beter zijn voor jullie zelf. Dus het is een zegening vanuit verschillende perspectieven: fysiek, mentaal, spiritueel. En ik zal daar niet op ingaan. Maar het is bovenal een maand waarin de Koran op de voorgrond staat. Dat is het eerste wat Allah subhanahu wa ta'ala zelf beschrijft over deze maand. Hij zegt niet: Ramadan is de maand van vasten. Hij zegt: Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an. De maand Ramadan is de maand waarin de Koran is neergezonden. En in die hoedanigheid wil ik graag de komende paar minuten een korte zelfreflectie met jullie delen. Die heb ik gehad over de volgende verzen. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Wa yut'imuna at-ta'ama 'ala hubbihi miskina wa yatima wa asira. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Een verhaal die meerdere malen gehoord is. Een verhaal waarvan de Arabische verzen bekend zijn. Zelfs voor niet-Arabisch sprekenden. En een verhaal dat nog schat aan lessen heeft, met name in een tijd waarin cultuur onze perceptie van religie beïnvloedt. Imam Hassan en Imam Hussein alayhimussalam werden beide op een jonge leeftijd erg ziek. Hun ouders, Imam Ali en Bibi Fatima, waren bedroefd om hen in een ongezonde toestand te zien. Ze baden dan ook voor hun snelle herstel. De heilige profeet stelde de ouders voor om een gelofte af te leggen, oftewel een nazr te doen voor het herstel van de kinderen. Imam Ali en Bibi Fatima deden dit door te beloven 3 dagen te vasten indien hun kinderen zouden herstellen. Allah subhanahu wa ta'ala accepteerde hun gebeden en geloften. Beide kinderen herstelden van hun ziekte. Imam Ali en Bibi Fatima kwamen hun belofte na en vasten 3 dagen. Toen hun kinderen dit zagen, besloten ook zij mee te vasten. De eerste avond van het vasten kwamen ze allemaal bij elkaar om het vasten te verbreken. Plots klopte een arme man op hun deur die hen om eten vroeg. Ze gaven allen 1 voor 1 hun broden door aan de bedelaar. Er was geen ander voedsel in huis, dus ze moesten allemaal tevreden zijn met water. Ze gingen naar bed en sliepen zonder eten. De volgende dag vasten ze, weer als vervulling van hun belofte, maar dit keer met een reeds lege maag. Op de tweede avond van het vasten, zaten ze bij elkaar om het vasten te verbreken met het klein beetje voedsel dat ze hadden. Toen ze op het punt stonden om het vasten te verbreken, kwam er plots een wees bij hen aan de deur. En die zei dat hij heel erg veel honger had en vroeg om eten. Hoewel zij zelf ook al 2 dagen honger hadden, waren ze blij om de wees te voeden. Dit omdat zij naar het concept van geven anders keken dan wij dat vaak doen. Wat je weggeeft in deze wereld is in feite overgebleven voor je. En wat je houdt in deze wereld is in feite vergaan. Zij hadden zekerheid in de volgende vers, waarin er in de Koran wordt gezegd: Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha
ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. O jullie die geloven, wees bewust van Allah en laat elke ziel kijken, oftewel reflecterend, wat hij heeft gestuurd voor zijn morgen. Voorwaar Allah is op de hoogte van hetgeen jullie doen. In Surah Hashr, vers 18. Zodoende sliepen ze weer zonder eten. Toen ze op de derde avond gingen zitten om het vasten te verbreken, klopte een gevangene aan die hen vroeg om eten. Hoewel het derde dag was waarop ze vasten en bijna niks hadden gegeten, gaven ze opnieuw hun eten weg aan de gevangenen en waren tevreden met het klein beetje wat ze over hadden. Het was ter waardering van deze opofferingen dat de Almachtige Allah de verzen die ik op het begin heb gereciteerd, heeft neergezonden. Zij, Ahlul Bayt, vervullen de gelofte en vrezen een dag waarvan het kwaad zich wijd en zijd zal verspreiden. En ze geven ondanks liefde ervoor voedsel aan de behoeftigen, de wees en de gevangenen, zeggend: wij voeden jullie enkel van Allah, omwille van Allah. Dus wij verlangen niet naar een beloning of dankbetuiging van jullie. Surah Insan, vers 7 tot 9. Het is nu de maand Ramadan en we weten allemaal hoe het voelt zodra de klok rond 1 à 2 uur slaat. We beginnen dag te dromen over wat we wel en wat we niet gaan koken voor de avond. En terwijl we ons zo erg verheugen op dat moment, vraag ik mezelf af: zou ik mijn eigen eten, waar ik de hele dag op naar heb verlangd, zomaar in een paar seconden tijd weg kunnen geven aan een vreemde? En dat ook nog eens 3 avonden achter elkaar? Dit zijn vragen die mij blijven bezighouden. We hebben zulke waardevolle rolmodellen die je nergens anders zult terugvinden. Zijn we bereid volgens het gedrag en de principes van onze rolmodellen te handelen? Of houden we het beste voor onszelf en geven we het mindere aan een ander? In hoofdstuk Baqara, vers 267, wordt gezegd: Ya ayyuhalladhina amanu, anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajanna lakum min al-ard. ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه. O jullie die geloven, besteed van de goede dingen die jullie hebben verdiend en van wat wij voor jullie hebben voortgebracht uit de aarde. En richt jullie niet op de defecten daarvan om te besteden terwijl je het zelf niet zou nemen, behalve met gesloten ogen. Oftewel, probeer niet iets wat minder is te spenderen. Spendeer dat wat je zelf ook graag zou willen ontvangen. Allah zegt over Ahlul Bayt: zij spendeerden terwijl ze liefde hadden voor datgene wat ze spendeerden. Ze gaven datgene weg waarvan ze hielden. En weet dat Allah rijk en lofwaardig is. En dit is hoe de Ahlul Bayt, alayhi salam, het huishouden van de heilige profeet, vrede zij met hem, hun gelofte, ofwel nazir, nakwam. Ze gaven het voorbeeld van opoffering door de armen te voeden en door te zorgen voor degenen die zorg nodig hadden. Op allerlei manieren droegen ze hun steentje bij aan de maatschappij waarin ze leefden. En niet alleen voor een medemoslim, maar ook voor een medeburger. Na het lezen van deze mooie gebeurtenissen heb ik gereflecteerd op een aantal zaken. Nou, allereerst op de manier waarop zij hun geloften nakwamen. Dit deden ze door middel van vasten. In moskeeën en bijeenkomsten zie ik altijd zoveel van het gele rijstpudding, cholezaard of halwa, uitgedeeld worden. Wanneer ik vraag waarom ze dat bereid hebben, krijg ik heel vaak als antwoord: zodat Allah mijn wens vervult. Of omdat mijn wens is uitgekomen, kom ik nu een grote pan rijstpudding of
halwa uitdelen. Ik heb het altijd opmerkelijk gevonden dat wij onze geloften nakomen middels eten. Terwijl de Ahlul Bayt ons juist leert een gelofte na te komen middels een grote opoffering en een strijd te gaan met onszelf. Door onszelf spiritueel en mentaal sterker te maken. Niet door 5 kilogram suiker, door met een beetje saffraan en rijst te mengen en het vervolgens uit te delen aan niet-behoeftigen. Ik wil hier niet mee zeggen dat dit fout is. Ik wil alleen maar duidelijk maken dat we groter moeten denken. In hoofdstuk Ali Imran, vers 35, wordt gezegd, wanneer de moeder van Hazrat Maryam, alayhimussalam, zegt, O mijn Heer, ik heb een gelofte gedaan. Ze zegt, Rabbi inni nadartu lek. Wat was haar nadr? Ma fi batni, wat in mijn baarmoeder is, oftewel haar kind. Terwijl wij bezig zijn om wat suiker en meel te verbranden en onszelf blij te maken dat we een gelofte hebben gedaan, dan vraag ik me af, waren de rechtgeleide mensen van Allah, zij waarvan Hij ons voor een reden, het voorbeeld in de Koran illustreert, bezig om hun kind zeg maar weg te geven in de naam van Allah. Dus bijvoorbeeld, net alsof je nu je kind, je doet een nazar en je zegt, ik wil mijn kind laten opvoeden op de weg van Allah. Dus je stuurt haar of hem naar Hauza bijvoorbeeld, om kennis op te doen en die te gebruiken op de weg van Allah. Wat verder bijzonder is, is het feit dat Imam Hassan en Hussein alayhim salam op zo'n jonge leeftijd verstandig genoeg waren om te beslissen of zij wel of niet wilden vasten. Ze waren genoeg ontwikkeld om hun avondmaal voor 3 dagen achter elkaar weg te geven. Zijn wij en onze kinderen van dergelijke jonge leeftijd rijp genoeg? Ik heb ouders gezien die zich zorgen maken als hun dochter van 12 mee wil doen aan het vasten tijdens de maand Ramadan. Veel ouders beweren dat dit heel zwaar zal zijn voor hun. En dat ze liever willen wachten totdat ze volwassen zijn. Wij zijn niet bereid om ons kind te testen en te beproeven met het vasten. Allah zegt, وَبَتَلُوا الْيَتَامَ Test! Test de wezen, maar ook test de kinderen over het algemeen. En dat vind ik bijzonder. Ik vraag mij hierdoor oprecht af, wat leren wij van de Ahlul Bayt dan? Vooral omdat, minder verbazingwekkend, dit vaak dezelfde ouders zijn die 5 jaar later klagen over het feit dat hun kind niet gedisciplineerd is voor school, voor het gebed, zelfs voor enige islamitische activiteit. We vergeten jammer vaak genoeg dat liefde niet de plaats mag innemen van discipline. Want liefde en discipline gaan samen. En dit zien we terug in de opvoeding van onze imams. Vergeet niet dat de sterke karakters die imam Hassan en imam Hussein alayhim salam hebben gekregen, mede dankzij de sterke en goede samenwerking van hun ouders. Eén waar liefde en respect centraal staat en waar de regels van Allah subhanahu wa ta'ala worden gehonoreerd. Ik sluit het af met de gebeurtenis uit het leven van Imam Khomeini. Hij werd eens gevraagd, dit gebed wat u net heeft verricht, het was anders dan normaal. Normaal gesproken is uw gebed langer. Vaak denken we dat het uiterlijk van het gebed gelijk is aan iemands maqam, aan iemands status. Ja, misschien verwachtte die vragende persoon zich af van waarom bidt de imam geen uur lang, bijvoorbeeld. De imam geeft als antwoord, laat me je wat vertellen. Het gebed begint wanneer het is afgelopen. Maar wat bedoelt hij hiermee? Ramadan zou dan over enkele dagen, wanneer het afgelopen is, als nog steeds bezig zijn. En dat is dus een andere blik die we erop kunnen werpen.
Bijvoorbeeld, wanneer ik wil kijken hoe lang de batterij van mijn telefoon meegaat, gaat dat niet wanneer ik 24/7 in een stopcontact zit. Ik laat mijn telefoon op, ik haal hem eruit en dan kijk ik hoe lang helpt de energie van de batterij de telefoon. 8 uur, 12 uur, 4 uur. Hoe lang blijft hij voorzien van energie? En hetzelfde geldt voor Ramadan, evenals voor Muharram. Ramadan bewijst niet hoe goed ik mijn nafs onder controle kan houden. Muharram laat niet zien hoeveel ik van mijn imam houd. Dit komt allemaal na deze maanden. Deze heilige maanden dienen slechts als een oplader. Ik vraag Allah subhanahu wa ta'ala om in deze laatste dagen van de maand Ramadan ons allen te zegenen met zijn intense liefde en barmhartigheid naar ons toe. En ons hiermee de tawfiq te geven, een voorbeeld te zijn. Beginnend voor degene in de spiegel, tot aan de gehele maatschappij. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.